Goedenavond, het is zondag 29 september. U kijkt naar het Zeeuwse nieuws van vandaag. Een muziekstuk over de geschiedenis van Noord-Beveland. Dat wilden de muziekverenigingen van het eiland die alle drie een jubileum te vieren hebben. Componist Albert John Vervorst ging de uitdaging aan. In dit geval ben ik de geschiedenis ingedoken en heb ik geprobeerd eigenlijk in 5 delen die aan elkaar gaan. Heb ik geprobeerd de geschiedenis van Noord-Beveland. Dus echt vanaf dat er niks was, er was alleen water. En er kwamen wat schorren en slikken en wat terpen en wat overstromingen. Vandaag repeteerden de 3 muziekverenigingen voor het eerst samen. Grote vraag is natuurlijk, horen de muzikanten Noord-Beveland erin? Er zijn echt passages waarvan ik denk, ja zeker, dat is echt Noord-Beveland. Het water, De golven, de ramp. het marcheren van soldaten hoor je heel duidelijk in de ritmiek. Op een gegeven moment zit er tegen het einde aan het volkslied verwerkt van Noord-Beveland. Dat hoor je terug. Volgend jaar juli zullen de 3 muziekverenigingen het stuk samen uitvoeren. En tot die tijd is het voor de muzikanten. Ik vind het wel echt leuk om ook gezamenlijk met alle orkesten dat te doen. De ontstaansgeschiedenis wordt echt heel mooi verteld. Dus het is superleuk om te horen. Ja, dat is fantastisch om te spelen. En dan in dit gezelschap met zoveel muzikanten tegelijk. Dat is helemaal leuk. Bushalte Petit Paris in IJsendijken staat er al een half jaar, maar gisteren werd hij door de dorpsraad officieel geopend. In maart opende gedeputeerde Harry van der Maas de halte, maar toen was de dorpsraad er niet. Ze vonden namelijk dat de halte nog niet af was. Zo was de fietsenstalling nog niet klaar, stond de koperen Eiffeltoren nog niet op zijn plek en moest er verlichting komen van de bushalte richting het dorp. Nu dat allemaal in orde is, werd daar bij de bushalte op geproost en is de bushalte nu ook echt een bushalte. De voetballers van Goes spelen op eigen veld tegen ONS Sneek. De nummer laatst in de 3e divisie. Maar die nummer laatst die wordt hier in het zadel geholpen door een fout van Job Dekker. Die wordt afgestraft door de spits en dat is Sam Crowther. En zo is het na zo'n 10 minuten spelen 0-1 voor ONS Sneek. Goes tankt de afgelopen woensdag zelfvertrouwen door het hoofdtoernooi van de KNVB-beker te halen. En ook nu recht de ploeg van trainer Ruud Pennings de rug. Dit belletje van Marten Kroo op Steve Schalkwijk is prachtig. En weer is het hij die scoort. Schalkwijk met de 1-1 vlak voor rust. Tweede helft dan. Nick Kuipers, de aanvoerder van Sneek. Een diepe bal op Crowther. Die wordt neergelegd door Ralf de Kok. Geel voor de Kok en een penalty voor Sneek. En dan kan Crowther zijn tweede van de dag gaan maken. Mulmeester zit er heel dichtbij, maar Sneek staat weer op voorsprong. Manu Huwa met een hele verre ingooi. Bal blijft hangen op het hoofd van Schalkwijk en die gaat erin. En zo maakt ook hij er weer 2 en is het een kwartier voor tijd weer gelijk. En krijgt deze wedstrijd dan nog een winnaar, is de vraag. Dit is Ruben Bezuijen. Laag voor op Silvio Hagen. En deze had er natuurlijk in gemoeten, maar het lukt niet. En dus is de eindstand van Goes tegen Sneek 2-2. 2 klassen lager in de eerste klasse speelt Kloetingen de eerste uitwedstrijd van het seizoen. En dit gebeurt vlak voor rust in Zaltbommel. De 0-1 van Xander van der Poel, een prachtige goal. Tegenstander is trouwens Niveau Sparta. En die 0-1 is een opmaat voor veel goals in de tweede helft. Hier is het Roy Mulder, de invaller. Terug van een blessure en hij bekroont zijn invalbeurt met de 0-2. En Kloetingen gaat door. Heeft weinig te duchten van Niveau Sparta. Hier is Thijs van den Dries met de 0-3. En na de 3-0 zege van vorige week is het dus een droomstart voor Kloetingen in deze competitie. Want het is nog niet afgelopen. Hier is Huib van Hekken neergelegd en een strafschop, zegt de scheidsrechter. Van Hekken mag hem zelf gaan nemen en voor 0-4 zorgen. En daarmee is de koek nog niet helemaal op. Want er komt nog een doelpunt van Kloetingen. Hier is het opnieuw Roy Mulder die zich vrij speelt en de korte hoek vindt. 0-5 dus. Een eenvoudige zege voor Kloetingen dat in het jaar dat het kampioen moet worden na 2 speeldagen koploper is.
Als modeliefhebber kon je dit weekend je hart ophalen in Goes. Daar was Goes Couture, waar designer en Goesenaar David Laporte zijn collectie toonde. En er was het evenement Goes Modestad. Het weekend stond in het teken van de nieuwe wintercollecties. Heb je al wat leuks gezien? Ja, er zit van alles tussen, voor iedereen wat, jazeker. Worden jullie al geïnspireerd? Wordt u al geïnspireerd? Ja, ik doe al wat ideeën op, ja. Is Goes nou echt een modestad volgens jullie? Ik kom hier graag, ja. Er zijn veel leuke winkels, veel aparte winkels. Niet het normale segment wat je overal vindt, dus dat vind ik wel leuk om hier extra's te kijken. Een uitgebreid verslag van Goes Modestad is morgen te zien, na het nieuws in Evenement van de Week. Alle ingrediënten voor een typische herfstdag waren vandaag aanwezig. Niet al te hoge temperaturen, regen en wind. Vanochtend trokken al 2 storingen over de provincie en vanmiddag volgde nog een derde met buien. En ook vanavond en vannacht blijven verspreid een paar buien vallen. De wind blijft ook aardig doorstaan, draait wel wat meer naar het westen. Wordt meest matig, soms aan de kust nog vrij krachtig. En de temperatuur daalt vannacht naar zo'n 13 à 14 graden. Ja, en morgen dan een wind vanuit de westelijke richtingen, ook nog meest matig van kracht. Daarbij echter een mooie mix van wolkenvelden, maar zeker ook weer wat zonneschijn. En verspreid over de provincie nog een paar losse buien. Daarbij temperaturen vergelijkbaar met vandaag zo'n 17, 18 graden. De dinsdag verloopt vervolgens toch weer kletsnat. Er trekt dan wederom een behoorlijke storing over de provincie. En vanaf woensdag lijkt het wat droger te gaan worden, maar dan komt de temperatuur ineens weer een stuk lager uit. En tot zover. En hierna, het begint bijna een traditie te worden, kunt u weer kijken naar Omroep Zeeland Sport, waarin u door de collega's van de sport wordt bijgepraat over het afgelopen sportweekend. Veel plezier daarbij. Fijne avond.